Goedenavond, een overzicht van het Zeeuwse nieuws. Het is zondag 12 mei. Het waterschap Scheldestromen is weer begonnen met het maaien van de bermen langs hun wegen. We maaien voor de verkeersveiligheid. Als dat gras nog langer wordt, dan gaat het over de weg hangen. Komen fietsers voorbij. De auto's die zien geen berm meer. Vandaar dan maar een strook maaien. Op sommige plekken wordt tot 2 meter breed gemaaid. Nou, dat is voor de dieren die daar nog en wel in broeden of en wel in verschuilen, zoals konijnen, hazen, fazanten. Dat wanneer ze dus op het vlakke gedeelte komen, waar ze dus wel kunnen zien of er verkeer aankomt, ja of nee. Of het nou een fietser is, een tractor of een auto, maar dan kunnen ze toch altijd nog de kant terug in. Als het gras tot aan het asfalt hoog staat, schieten die beesten in één keer de weg op. En ja, komt er dan een voertuig, dan heb je de kans dat je ze aanrijdt en dat is niet de bedoeling. Het maaien in het voorjaar begint in mei. De doorgaande wegen maaien we 3 keer op een jaar. En net zoals deze wegen 2 keer. Die gaan er van jaar ook nog een keer af. Het maaien voor de zomer duurt nog tot half juni. Deze Rotterdamse leerlingen zijn vandaag begonnen aan hun fietstocht naar Parijs. Het is een beetje een omweg, maar ze wilden Zeeland niet overslaan. Nou, we laten natuurlijk geen mogelijkheid onbenut om Zeeland aan deze leerlingen te laten zien. Het is een heel mooie route zoals we hem nu rijden. En op deze manier komen we uit in West-Vlaanderen. En dat is ook een bijzonder stukje België met bijzondere wielergeschiedenis. En ja, dat willen we ook aan de leerlingen meegeven. Opvallend is dat veel leerlingen niet zijn opgegroeid met fietsen, omdat dat in hun land van herkomst amper gebeurt. Soms fietsen mensen daar, maar er zijn geen wielrenners of groot afstanden fietsen. En we hebben ook weinig fietspaden, dus veel minder, zeker minder dan in Nederland. Daar fietsen meestal de mannen, vrouwen niet. En er zijn geen fietsrenners, dus het is best wel spannend voor mij voor het eerste keer om op een fietsrenner te gaan fietsen. Toch gaat het de jongens goed af en de docent heeft er alle vertrouwen in dat ze veilig op de eindbestemming aankomen. We hebben goed getraind. Met elkaar hebben we veel geoefend, veel in weekenden, na schooltijd. Geleerd om samen te fietsen, in groepjes te fietsen. En je hebt ons net zien rijden. Ik denk dat het helemaal goed gaat komen. In totaal fietst de groep ongeveer 550 kilometer. Vannacht logeren ze in Middelburg, daarna vervolgen ze hun reis naar Parijs. En voor de terugweg pakken ze de trein. In sportcomplex De Vliegende Vaart in Terneuzen werd vandaag een hele dag gebasketbald. Niet het traditionele spel, maar 3 tegen 3 basketbal. Toptalenten uit heel Europa deden mee om een plekje te bemachtigen in de competities voor de profs. De winnaar van het toernooi kwalificeert zich uiteindelijk voor een Challengers, een soort van voorronde voor de Champions League in Frankrijk. Dus eigenlijk strijden de teams hier op de achtergrond nu om dat ticket, waardoor ze uiteindelijk het pro-circuit in kunnen rollen. Daarnaast mochten ook spelers van Zeeuwse basketbalclubs zich aan het 3x3 basketbal wagen. Zij konden zich plaatsen voor een landelijk toernooi in Amsterdam. Dat 3x3 is wel een stuk dynamischer en een stuk sneller dan het 5 tegen 5. Dus het is wel anders, maar aan de andere kant blijft het ook gewoon basketballen. Bij de Terneuzense basketbalvereniging Scheldesport merken ze dat 3x3 basketbal populair is. Dat heeft zelfs effect op het gewone basketbal. We hebben Nederlandse teams die het waanzinnig goed doen op het moment. Hè. Vrouwen die Europees kampioen zijn. De Nederlandse mannen hebben zich vorige week gekwalificeerd voor de Olympische Spelen in Parijs. Dus ja, dat gaat hartstikke goed met het 3 tegen 3 basketbal. Ja, merken jullie dat hier ook? Ja, het is booming bij de jeugd. Zo dat we zelfs een ledenstop hebben op het moment. Omdat we gewoon qua velden en trainers geen mensen genoeg hebben om alle aanvragen te kunnen bemannen. Helaas. Even geduld nog voor wie ook wil gaan basketballen in Terneuzen. Na de zomer kunnen er weer wat nieuwe leden bij. Het leek met het weer allemaal sterk op gisteren, met de zon er heel goed bij, maar toch ook vrij veel sluierbewolking. De wind kwam lang uit het oosten en was vanmiddag meestal matig met windkracht 3 tot 4 en dan ben je er natuurlijk een paar graden bij. Het werd uiteindelijk een zomerse dag op veel plaatsen met een maximumtemperatuur van 25 graden. Bij de waterkant is het uiteraard minder warm. En de warmte blijft een beetje hangen. Er is vannacht ook wel kans op een paar buien, maar dat zijn er niet zoveel. De temperatuur zakt tot circa 15 graden. Morgen is er vooral in de ochtend en in de eerste helft van de middag kans op enkele verspreid voorkomende buien. Kleine kans op onweer ook. Later is het meest droog met weer meer opklaringen.
Maximum temperatuur van 19 à 20 graden direct aan de kust tot rond 22 landinwaarts. En de wind is morgen zwak tot matig uit zuid tot zuidoost, windkracht 2 tot 4. De dinsdag begint nog met opklaringen, maar later op de dag komt er wat regen bij. En de meeste kans op wat meer regen is er deze week op de woensdag. En met het weer zijn we aan het einde van deze Zeeland Nu. Een hele fijne avond.